Ik ben opstapper op dit reddingsstation. Dus een opstapper houdt eigenlijk in. Ik met deze boten altijd nood onder man is. Ja. 200 hier KNRM en nou ik nog een IPD. Het houdt deze dag nou eigenlijk in? Deze dag had eigenlijk in dat onze donateurs die ons altijd stipje met ons meevaren maaien. En dat gaat met deze snelle boten eigenlijk, met onze reddingsboten. En mensen die meevaren willen op de oude Glory, zeg maar, de oude reddingsboot van Lauwersoog en de Lauwers die mij dan gewoon samen meevaren. Nou, het is een prachtige dag. Protte vrijwilligers hier en protte mensen. Ja, protte mensen en dat is op zich wel mooi. Dus er is genoeg animo eigenlijk voor deze dag. Ja, het is perfect. Zo. We treffen vanmorgen een beetje Rijnhoemen, maar in ieder geval het begint nu mooi water te worden. Dus dat mij de pret aan net drukken. Dus, ja. Hoe is dit nou? Ik vind het helemaal mooi. Ja. Het gaat wel aardig wild, hè? Ja, nou ik ben wel wat bent. Best? Ja, het is een mooi water. Het is net helemaal vlak, dus dat is ook wel zo mooi, hè? Hadden er wat golfjes neer.